Engels. Het ligt weer allemaal lekker vol gestapeld. En de comics mogen ook weer wat nieuwe bij. We hebben een setje met nieuwe kinderboeken hier. En ja, alles is weer helemaal netjes voor bezoek. Lekker veel Feist. Robert Jordan. En wie heeft het tweede seizoen van The Wheel of Time al gezien? Dat was echt super vet. En hier nog een kastje. Charmed, Pratchett. Ook nog meer SF. Dus mocht je langs willen komen, stuur even een berichtje. Ik ben er eigenlijk altijd wel. Ja, het is wel fijn als je niet voor een dichte deur staat. Mocht je nou zeggen, hey, ik zie boeken en die wil ik hebben, maar die staan nog niet in de webshop. Stuur even een berichtje op de socials of via ons nummer. Dat vind je ook in de webshop. Doei!